Vandaag stappen we op bij riviervisser in hart en nieren Jöran van Ingen. Op een hardstromende rivier laat Jöran je alles zien over een van zijn favoriete manieren van vissen. Verticale op snoekbaars. Keiharde aanbeten, grote vissen en zijn allerbeste tips. Alles komt langs in deze video. Je had het net al over die stroming, dat is wat je enthousiast maakt. Maar hoe belangrijk is die stroming nou bij deze visserij? Ja, die stroming is ontzettend belangrijk. Als de rivier stilstaat is het gewoon zo ontzettend moeilijk om snoekbaars te vangen. Zeker als het water helder is. En ja, juist nu met die harde stroming, dat bruine water, ja, dat triggert die snoekbaars op de een of andere manier. En ja, normaal gesproken zijn ze dan wat makkelijker te vangen dan bijvoorbeeld midden in de zomer met een stilstaande rivier en kristalhelder water. Ik wil niet zeggen dat het nu makkelijk gaat, maar ja, de kansen zijn wel een stuk groter met deze omstandigheden. En doet die stroming ook nog iets met jouw stekkeuze? Ja, stekken zijn over het algemeen ja, wel een beetje voor de hand liggend, zeg maar. Ja, bijvoorbeeld ingangen naar een rivierplas. Dat zijn meestal een goede stekken om snoekbaars te vangen als het hard stroomt. Ja, sowieso wel plaatsen die in de luwte liggen. Ja, dat kan ook achter een kripkop zijn bijvoorbeeld. Zoek in ieder geval plekken op ja, waar je wel een beetje uit de stroming kan vissen. Maar dat je wel dicht bij de stroomnaad ja, je boot kan positioneren. Want ja, over het algemeen zijn dat wel de beste plekken om dan snoekbaars te vangen. Ja, ik ga vandaag beginnen met een nieuwe shed in het assortiment van Spro. Van het merk Hide-Up, dat is een Japans merk. Dit is de Stego Original, 6 inch. Ja, hele soepele shed, dus die ja, vouwt makkelijk dubbel in de bek van de snoekbaars. De stinger is dan ook meestal overbodig, dus ik vis gewoon met een enkele haak. In dit geval een maatje 5.0, 4.0 zou ook een prima keus zijn. En qua kleur, ja, ik kies toch voor een, ja, het is misschien een beetje raar, maar het is bruin water. Maar mijn ervaring is dat ja, donkere kleuren over het algemeen goed gaan in bruin water. Ja, vandaar de keus voor deze kleur. En hoe zwaar is de loodkop die je erop hebt gezet? Deze loodkop is 21 gram. Ik begin eigenlijk altijd met 21 gram. Ja, dat is een mooie standaard maat. En al naar gelang de omstandigheden ja, kun je iets lichter gaan vissen of nog iets zwaarder. Maar 21 gram is over het algemeen een ideaal gewicht om je dag mee te beginnen. Ja, het gewicht van je loodkop moet je echt afstemmen op de specifieke omstandigheden van dat moment. En het kan betekenen dat je ook best wel eens een keer kan wisselen op een dag. Een keer wat lichter, een keer wat zwaarder. Maar in ieder geval zodanig dat je ja, altijd controle houdt over je shed en ja, ook precies voelt wat je shed onder water doet. We beginnen eerst dicht tegen de stroomnaad. Daar vaak toch de snoekbazen zich ophouden. Maar ja, ik zie dat het water er ook wel een beetje instroomt. Dus het kan zijn dat ze ook wat verder van de stroomnaad afzitten. Maar meestal is het goed om even tegen de stroomnaad aan te beginnen. En dat is meteen de eerste aanbeet. Ja, we zijn nog geen minuut bezig en meteen al een mooie snoekbaas aan de Hide-Up Stego Original. 6 inch shed. Donkerbruine kleur, maar ja, blijkbaar valt hij genoeg op in dit bruine water. Dus ja, tot begin zou ik zeggen. Ja, wiet shed zakken en ja, nog geen minuut in het water en meteen een goede harde beuk erop. Tegen de stroomnaad aan, wat ik eerder vertelde. Ja, perfecte start. Beter kan niet. Deze snoekbaars had geen enkele moeite om die bruine shed te vinden in dat troebele water. Inderdaad een fantastisch begin van de visdag en hopelijk een voorbode voor de rest van de dag. En hoe probeer jij die shed nou te presenteren? Ik probeer eigenlijk zo min mogelijk te bewegen. Ja, die shed krijgt toch genoeg beweging door de beweging van de boot en de stroming natuurlijk. Af en toe wil ik wel even bodemcontact voeden, zodat ik zeker weet dat ik in de juiste zone zit. Zeg maar ja, zo'n 5 tot 10 centimeter boven de bodem is ideaal. Dus ik laat hem af en toe even zakken totdat ik bodem voel. Zoals nu. Ja, dan til ik hem weer iets op. En laat ik hem nu gewoon stil hangen. Dus nu zit ik in de juiste zone en ja,
Voor de rest doet de boot en de stroming doen het werk. Ja, en dan is het wachten op die verslavende aanbeet. Bruin werkt, maar misschien werkt een andere kleur wel beter. Aan het begin van de visdag houdt Göran ervan om lekker te wisselen om te zien waar de vis het allerbest op reageert. Daarom richt hij nu een spierwitte stagger shad op een 21 grams kopje. Ja, voor mij is van belang dat de haak gewoon zo ver mogelijk uitsteekt uit de shad. Om in ieder geval een optimale inhakingskans te garanderen. Vandaar dat ik hem zo prepareer. Zoals je ziet steekt hij vrij ver uit. Misschien volgens sommigen net te ver, maar ja, voor mij is dit toch de meest ideale manier om een shad op mijn jichtkop te bevestigen. In Göran's tacklebox zitten naast schroepstaarten ook shads met een V of franje staart. Wanneer gebruik je die het best? Ja, als de vis vrij passief is, dan schakel ik eerder over naar V-staart. Maar als de vis gewoon actief is, zeker als de watertemperatuur wat gestegen is, dan pak ik gewoon een schroepstaart. Eigenlijk maar heel zelden een V-staart. Ja. Ja, het was geen hele harde aanbeet, maar ik voelde wat weerstand en ja, instinctief toch aangeslagen. En, nou, het blijkt toch vis te zijn. Mooie snoekbaars weer. Op de witte kleur. Net gewisseld. Dat hij hem tussen zijn kaken geklemd heeft zitten, hè? Ja, die heeft hem perfect geklemd inderdaad. Hij is gewoon goed gehaakt, maar hij heeft hem ook nog eens klemvast. Ja, ook een mooi formaat ook. Wat ik zei, geen harde aanbeet, maar ja, ik voelde iets van weerstand en automatisch sla je dan toch aan. Ben je er blij mee, Johan? Ja, super blij. Ja, wat ik zei, het is een mooi formaat en ja, dit zijn de snoekbazen waar je het voor doet op zo'n dag. Als we dan ook nog eens een keer hard aanbijten is het helemaal mooi, maar ja, goed, deze beet vrij zacht, maar ja, mag de pret niet drukken natuurlijk. Ja, en nu? Nieuwe stek of toch nog... Ik ga toch nog één keer terug naar dat hoekje. Dat heeft al meerdere vissen opgeleverd en ja, ik wil het toch nog een keer proberen. En ja, bijt ze daar niet meer, dan gaan we verkassen, maar in ieder geval nog even één poging wagen. Iedere millimeter van deze opening wordt nauwkeurig uitgevist. Maar na een minuut of 15 zonder actie denkt Göran dat het slimmer is om een nieuwe stek de kans te geven. Dus start hij zijn buitenboordmotor en zet koers richting, hopelijk, visrijkere gronden. Daar aangekomen laat hij zijn elektromotor in het water zakken en monteert weer een bruine shad. Ja, mooie aanbeet weer, net gewisseld van wit naar bruin. Kan toeval zijn, maar in ieder geval wel meteen een mooie aanbeet. Ja, weer een mooie vis. Ja, vrij ondiep, ja, zo'n 3 meter. Hele harde aanbeet. Ja, dat zie je ook wel, hij heeft hem echt goed gepakt. Heel lichtjes tegen de stroming in, maar kon de shad nog mooi tegen de bodem aan presenteren. Dus het was perfect en ja, deze snoekbaas die had er wel zin in. Heeft hem toch weer mooi gepakt. Die kwam er makkelijk uit. Deze snoekbaars beet ontzettend hard. Maar snoekbaarzen kunnen ook subtiel het kunsthaas pakken. En daar pas je het materiaal op aan. Als jij nou 3 belangrijke eigenschappen op moet noemen voor een verticaal hengel bij snoekbaarzen. Wat zijn dan de 3 belangrijkste eigenschappen? Nou ja, de hengel moet licht zijn. Toch wel heel belangrijk omdat je de hele dag met die hengel in de hand zit en ja, je geen moeie arm wil krijgen. Strak, dat is eigenlijk de tweede belangrijke eigenschap. En gevoelig. Ja, je wilt toch weten wat die shad onder water allemaal doet. En ja, met een gevoelige hengel krijg je precies door wat er onder water zich afspeelt. En ja, dat is toch wel, ja, dat zijn toch wel 3 hele belangrijke eigenschappen van een verticale hengel. In dit geval vis ik met de Spectre Vertical 1,90 meter. Ja, en die heeft precies die eigenschappen die ik net opnoemde. Het is gewoon een super fijne hengel om mee te verticalen. Als jij qua stroming de ideale dag zou mogen uitkiezen, wat is dan het beste? Is het wanneer de rivier aan het stijgen is of aan het dalen is qua waterstand? Of?
Mijn ervaring is dat als het gaat stijgen, dat dan de beste omstandigheden zijn. Als het dan een beetje tot rust is gekomen, zeg maar. Dat die vis zich ook een beetje heeft kunnen, een beetje heeft kunnen wennen aan de nieuwe situatie. Dat zijn vaak de beste omstandigheden. En als het water weer gaat zakken, weer de plassen uitstroomt, heb ik toch altijd wat minder goede ervaringen mee. Dus ja, wat mij betreft stijgend water. Als dat een beetje tot stilstand is gekomen op dat moment, ja, dan zijn de omstandigheden ideaal. En die ideale omstandigheden, die hebben we vandaag. Dus hoeven we eigenlijk nooit echt lang te wachten op activiteit. Een wildebras. Het begint bijna op werken te lijken dit. Ja, mooie aanbeet weer. En durf je al een conclusie te trekken over de kleur? Ja, ik heb het idee dat bruin toch net iets beter gaat dan wit. Ja, die bruine die loopt gewoon als een tierenlier vandaag. Ja, een super mooie aanbeet. Geen megavis, maar de aanbeet mocht er in ieder geval zijn. En ja, ik ben super blij mee. En weg. Die staggershed is uitgerust met een flinke schroepstaart die harde vibraties veroorzaakt. En dat lijken de snoekbazen vandaag wel fijn te vinden. Zo. Snoei al aanbeet weer hoor. Ja, het voelt goed. Die gaan we toch maar even scheppen. Ja, grotere Ja. vis? Voor de zekerheid. Oh ja, mooie vis hè? Kijk. Ik wil je niet laten ontsnappen. Het zou zonde zijn. Nou, die mag er zijn hè. Absoluut. Kijk eens. En weer perfect raken. Een harde aanbeet zei je hè? Harde aanbeet en ja, gewoon een super scherpe haken, dan kan er bijna niet misgaan. We bewonderen de vis nog kort en dan mag hij terug de troebele diepte in. Met een harde slag van zijn staart schiet de vis er vandoor. Net als wij trouwens, want Jöran vond het weer tijd voor een nieuwe stek. Kun je eens wat vertellen over de nieuwe stek en over de nieuwe aanpak? Ja, een nieuwe stek is ook een ingang naar een plas. Een stuk breder. Ja, eigenlijk is de tactiek hetzelfde als bij die andere ingangen. We proberen tegen de stroomnaad aan te vissen. We beginnen tegen de stroomnaad omdat dat tot nu toe de meeste aanbeet heeft opgeleverd. En qua aaspresentatie heb je ook wat anders gedaan hè? Ik heb een Popeye shed gemonteerd in een hele felle kleur. Toch even testen of dat wat aanbeet uitlokt. Ik heb ook een stinger gemonteerd, omdat die shed is net iets minder soepel dan die Stagger Original van Heidop. Vandaar toch de keuze om wel een stinger te monteren. Een nieuwe stek, maar een ander kunsthaasje. Toch laat het resultaat zich raden. Zo, dat is een kanonharde aanbeet. Ja, mooie vis hoor. Zo is vol eroverheen gegaan. Zware vis. Spannend. Ja, eens kijken wat er boven water komt. Ja. Die gaan wel even scheppen weer. Kijk eens. Die wilde hem wel hebben. Ja, die willen we zeker hebben. Echt een fantastische vis. Nou, de dag is alweer goed, Johan, of niet? Ja, de superdag. Echt geweldig. Juiste omstandigheden. En als de vissen ook nog zin hebben, dan kan het niet meer stuk.
De snoekbaars is vol over de Popeye heen geschoven, maar gelukkig is onthaken niet moeilijk. Kort bekijken we de vis nog even, maar dan is het tijd om te kijken of er op deze stek nog meer vissen van dit formaat zitten. Hoppa. Die is weg. De aanbeten blijven komen. En stuk voor stuk zijn het mooie maatse vissen die vaak hard, vol overtuiging aanbijten. En dat is toch wel het mooiste aan deze visserij. Die spijkerharde aanbeten. Ja, wat was het trucje vandaag? Wat was het doorslaggevende ding wat jouw succes bracht vandaag? Ja, het belangrijkste was om toch dicht tegen de stroomnaad aan te vissen. Dat leverde echt gewoon de meeste aanbeten op. Iets verder van de stroomnaad was toch beduidend minder. Dus ja, scherp vissen was wel het devies vandaag. En ja, volgens mij is het ook prima geluk. Dik in de dubbele cijfers. Mooie harde aanbeten. Ja, super dag. We mogen meer dan tevreden zijn, denk ik, met deze super mooie visdag. Ja, absoluut. Helemaal mee eens. Natuurlijk valt er ook weer wat te winnen in deze video. Van alle producten waar Joran vis mee heeft gevangen stellen we een pakketje samen. En in totaal gaan we 3 van die pakketjes verloten. Met daarin dus onder andere Iris Popeye, die Stagger Shad en 21 gram vlootkoppen. Wat moet je doen om kans te maken op 1 van die 3 pakketjes? Laat even een reactie achter onder deze video waarin je aangeeft wat jouw favoriete combinatie is. Is dat de Stagger Shad of is dat de Popeye en in welke kleur? Laat dat even achter in een reactie en dan maak jij kans op het winnen van 1 van die 3 pakketjes. Vond je deze video leuk? Like hem dan eventjes, abonneer jezelf op dit YouTube kanaal, dan mis je in de toekomst helemaal niets meer. En dan wil ik je bedanken voor het kijken en tot de volgende video. Hoi!